Nou, ik ben Bo, 23 jaar en dit is mijn Honda MTX OT uit 81. Hij heeft een iets andere setup dan normaal. Hij staat dan ook een motorkenteken. We beginnen met de 80cc 6 bak, eigenlijk origineel. Maar de 80cc hebben we achterwege gelaten, zit nu 125 Athena op. Deze bewerkte Honda Mark, daar komen we eigenlijk net vanaf. Die heeft hem bewerkt en afgesteld. Nou, dat dan met een opmaat kop. 28 Oco carburateur erachter met een twin-air luchtfilter en dan een originele crosspijp erop. Of ja, originele pijp van de MTX. Nou, ik heb eigenlijk altijd al MTX gereden, al sinds ik een jaar of 15 was. Ja, hoe is mijn liefde van MTX nou ontstaan? Nou, dat komt door mijn oom eigenlijk. Die heeft op zijn 16e verjaardag een MTX gekregen. En die heeft bij mijn oma in de schuur gestaan, die staat er eigenlijk nog steeds. En als klein jongetje zag ik die MTX altijd en dacht, wauw, dat is zo'n toffe brommer, die wil ik ook. Dus toen ik 15 was gaan zoeken, heb ik er een gevonden. En dat is niet deze, dat is een andere, daar rijdt mijn zusje overigens nu op. Ja, vandaar is de liefde eigenlijk begonnen. En gebruik je die MTX dan voor dagelijks gebruik of wat doe je daar dan mee? Nee, de MTX is echt een weekendding, een sleutelding. Vooral omdat ik het heel erg leuk vind en eigenlijk de MTX liefde niet los kan laten. Voor dagelijks gebruik heb ik een VS750F uit 83, ook een Honda toevallig. Top! Yes. En dat sleutelen is dus ook echt een hobby van je, echt een ding? Ja, eigenlijk al sinds ik een jaar of 13, 14 was, eerst Thomasje begonnen. En daarna ik door op de MTX en de MT's. Ik heb ook MT5 gehad een tijdje, dus vandaar. Nice.